makelaars kopen vandaag, maar dan weet je dat het op dat het voor dat je weet dat het op internet staat. Dat zeg ik even bij, anders komt er weer allemaal schunnige taal uit. Oh, echt waar? Dat komt het internet ook. Oh, dit is ook een heel mooi shot dit. Dat is ook een vrouw die daar. Robert, ja. Gebruik jij make-up in de voorstelling? Nee, bijna niet. Nee, hè? Jij bent heel naturel, toch of niet? Ik ben heel naturel. Ja. Oh, dit is real. Oh, ben Marie. Oh. Nee, ik ben totaal niet naturel. Ik ben het toneel, dus er mag wel wat op. En hoe naturel je spel is. Ja. Hoe net is mijn. Met veel liefde op. Ah, liefst, dankjewel. Ik ben als moedermelk. Okay. Ah, ik laat je nu met rust, want Leko komt natuurlijk zo in je make-up. Leko is altijd hetzelfde. Ik zie je straks wel. En de vraag is eigenlijk steeds, ook Robert ook vroeg. Robert die vroeg aan Robert. Robert, gebruik je make-up? Robert zei bijna niet. Hoe zit het met jou, Tim? Nou, als ik geen make-up zou gebruiken, dan krijg je dit. En niemand wil dat zien natuurlijk. Kijk, je grote puist en zo. Nou, je bent een van de meest natuurlijke schoonheden deze voorstelling, hè? Dat weet je. Nou, als alleen mijn coat dat al zegt, hè? Nou, gebruik je niet. Dat is een interview. Interview, ja. Ja, dat is waar. Toch, in de microfoon te praten. Dus, dat weten de mensen thuis. Als ze wordt geïnterviewd, dan krijg je een microfoontje voor je nummers. Dus. Nou, Tim, bedankt. Ik zie je straks nog wel even. Dit, Willemijn, zeg eens wat nuttigs. Ja, ik heb iets heel nuttigs te zeggen. Oh jee. Als het wel aardig is over mij, hè? Het is mijn fansite namelijk. Meer had ze niet te vertellen. Dus. Dit is voor mijn fansite. Sorry, dat bedoel ik heel enthousiast hoor, Marijke, sorry. Zeg eens iets. Okay. Nou, lieve fans van René, leuk dat jullie backstage meekijken met wat wij hier allemaal staan te doen. We staan enorm zenuwachtig geweest, dat zie je wel. Dit is mijn plek, nummer 1. En wat ligt daar? Oh. Ik neem een hap voor het stickertje. Wacht even. Hi Dieter. Hi. Is dit de eerste keer dat je op camera iets moet zeggen? Het is mijn allereerste keer. En ik heb met kleren aan. Ik reken porno niet mee. Ja, precies. Met kleren aan. En wat misschien wel handig is om te vertellen. Dit is een snel verkleed shirt. Dat zie je niet, want je hebt hier knopjes. Maar ik moet straks heel snel me opkleden en dan niet slapen. Ik ga vertellen. Oh, sorry, ik viel even in slaap, sorry. Dan loop ik van het toneel en dan doe ik ondertussen mijn knopje open. En dan doe ik gewoon dit. En dan is het uit. Hé. Hey. Corso, ook nog wat toe te voegen? Of, Mijn naam is Corso. Ik je weet toch? Wacht, zij herkende je niet. Nee, dat ga ik niet doen. Dit laat uit de hand dit. Ik ga afronden. Robert, we zijn aan het wachten, hè? Ja. Ja, we zijn aan het wachten. Op een pianist. Op een keyboardspeler. Maar die was er wel. Maar die moest naar Scheveningen. Oh, dat mag ik natuurlijk niet zeggen, dit, hè? Dat is naar Scheveningen. Want daar hadden ze niemand. En daarom moeten wij wachten hier met het Apeldoorn. Ja, ze hebben een 3 kwartier wacht, geloof ik. We wachten misschien een kwartier en zijn 3 kwartier. Terwijl René weg is, kunnen wij even stiekem filmen. I want a Sunday kind of love. Hoe werkt het dan? Fucking hey. Nieuwe camera. Fakolo, hè? Het is Sony. Sony? Sony heet die, Avecco. Sony. Hier is Italiaans. Avecco, Sony. Sono bello. Sony bello. Sony bello, sono bello. Sono bello, si grazie. Hebben jullie nog wat over deze eerste helft te melden tegen de mensen? Hij was fierce. Snel. Hij mag niet drinken, hij mag niet stemmen. Schijten. Fucking hell. Ja, wel. Oh wel. Nou, het was leuk. We gaan verder. Het is een leuke show. Ja, goede voorstelling. Goede voorstelling. Jammer dat we zo laat begonnen. Hebben we er zin in? Ja! Ongelooflijk, hè? Alleen maar mannen. Ja, echt, hè? Ik voel me echt genijpen deze voorstelling. Wordt dan beter de kleine lettertjes lezen. Wordt echt naakt bij deze post. Hey, luister dan, wat heb je tegen mij, Trut? Hey. Dit is voor René van Koten fanpage.
Hoe voelt het nou om weer gekozen te zijn tot de meest waardevolle kleedster van de productie? Het is mijn echte eer. Waarom lach je, Stefan? Niks. Nee, okay. Waarom lach je eigenlijk? Hm? God, Stefan de Kogel. Hallo. Stefan moet je niet veel. Het is Stefan de Kogel. De. Het is voor de Redevenkoot fanpage. Zou ik gewoon over. Zo, Sinan. Story of my life. Ja, zo krijg je ook.